Spring ik morgen te vlug als een haasje, 1, 2, 3, uit de warme bed. En dan ga ik vlug naar Gortel, want daar heb ik zoveel trek. Goeiemorgen, lieve heer, ik ben vandaag een kindje weer. Blij, blij, mijn hartje is zo blij, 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 het hartje is zo blij, want Jezus is een vriend van mij, daarom is mijn hartje altijd blij. De wereld is een toverbaar, gewend weet hoe hij eruit kan, maar wil je daar net goed verstaan, dan doe je er wel aan. Dan zullen wij samen die van moeten maken, de wereld is zo mooi, maar dat heeft niet zin. Dan zullen wij samen die van moeten maken. Hey, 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 kom maar in het nieuws. Daar kan er als komt tweede zijn. Ben jij de kopen of ben je nog klein?